Wokosu tu Satan. Anga wotu fukadu. Anga kaskape. Anga ifeifi pompu. False fame. False fame. Anga wotu fukadu. Anga ituma fukadi. Anga ipasoka. Anga wotu fukadu. Anga beg anga faster. Sutuna. Sute. Sututowe. Woko sutentowe. Sutuno. Anga wotu fukadu. Anga beg anga faster. Sutuna. Woko sutentowe. Anga wotu fukadu. Woko sutentowe. Woko sutentowe. False. Woko sutentowe. Anga tuma fukoni. Anga ipasoka. Anga ikasika feli. Woko sutentowe. Yeah. Sutuno. Anga wotu fukadu. False. Sutuno. Woko sutentowe. Woko sutentowe. False. Wogo spentoe, boom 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 boom, boom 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 boom. Anga ituma fukoni, anga beg anga pasa, anga Sunday, anga kasika feli. Wogo spentoe, wogo spentoe, wogo spentoe, boom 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 boom, boom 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 boom. Anga ituma fukoni, anga beg anga pasa. Sutuno, sutuno, sutagade, sutagaya, sutuno, sutan. Boom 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 boom. Wokosu tu Satan. Wokosu tu Satan. Anga wotu fugadu. Anga kasika feli. Nanga wotu Anga fugadu. begi anga pasta. Wokosu tentowe. Sutuna. Wokosu tentowe. Anga wotu fugadu. Anga dondu fugadu. Anga beg anga pasta. Anga santa yeye. Ayo, kau Marta. Wogo sutentoe. Sutuno. Sutuen. Wogo sutentoe. Wogo sutentoe. False. Wogo sutentoe nanga wortu fugado. Satan. Goedenavond, hè? Ja, net 5:30, over 5:30. Goedenavond, goedemiddag, goedemorgen, mijn volgers. Ja, mijn lafoepje zo maakt mij vreselijk geïrriteerd. Maar laten wij vrolijk zijn, want we hebben Satan nu. En moeten die Satan met de grote woorden van God. We zoeten toe. Nanga kaskafeli. Zo mensen. Als je allemaal standby, gaan jullie me sharen vandaag. Want wat er gebeurt is niet mooi in Suriname. WI Sranan. Sanepsa. Mensen, sanepsa. En wat tegen no. Ik weet niet als jullie echt bewust zijn. Minusap even sap safe. Minusap even lezen. Of we loeken de documenten. Maar geloof me. Je weet, je mag niet alle plaatsen. Want ik heb juristen die zeggen nee. Dit mag je niet plaatsen. Voorzichtig. Want de man kan tekenen. Want het document die zie. En dan mag je maar aan. Alles soort. Jongen, je wordt er gewoon ziek van wat je mag en wat je niet mag. Maar alles zou transparant zijn. Deze regering heeft beloofd dat hij alles
aan het volk WI Sranan zou wijzen, want ze zouden Suriname redden. Maar je ziet, als je de waarheid spreekt, als je documenten zet, dan zeg je kiesie. Je kiesie, dat de man schroto je, de man vernietig je. Want ze zijn overal die vernietigeren. Overal zijn ze. Zelfs in banken, zelf in, jongen, overal, jongen. Je kan je niet eens indenken waar ze mensen zetten om je te vernietigen. Als je de nazi ogen open doet, tegen oppas maar ai. Dat de man keer je. De man kruisig je. Daarom met tak bepalen ze naar fake news. Lek mo juwan to fake news. Kado yerek ba. Wa aantal man zij kies pensioen op de rekening. En dan moet de VCB komen vertellen als het niet waar is. En een aantal banken ook. Corrupte banken hoor. Maar goed. Mensen krijgen op hun rekening 100 miljoen SRD gestort. Dat is maar bewijs. Wat maak is 100 miljoen? Wat trouwens is 50 miljoen op hun rekening? En zeg, wij gaan op onderzoek uit. De mannen proberen op alle soort manieren het geld weg te halen. En op andere politieke loyalisten gaan de gelden gestort worden. Fake news met Jono. Mensen voorzichtig. Ga aangifte doen. Senama's go doen aangifte. Die man krijgt gewoon 100 miljoen. Per ala Muhammad kies zijn pensioen. Voor 2 golo, 3 golo. Amai kies wan man tegen 100 miljoen. Dat tamai bel bangi. De bangi zegt, ja, we moeten even intern bekijken. Geef ons tijd. Bank, vertel de persoon. Of vertel mot. Van man kan kies 100 miljoen op een rekening. En dan moet hij verdwijnen op de rekening. Maar goed, we houden dat ook in de gaten. We houden dat ook in de gaten. Ik had over SLM gesproken de vorige keer. Mino konen tapu. Maar moet tegen SLM. We tak we redden een bedrijf, hè. SLM. Als nou bond SLM doet mee of weet ik veel. SLM, RVC-leden. De plane zijn lease. Smile lease de plane. Fake news met Newara. Is het de directeur die gevlucht was? Is het die meneer Pranoop? Wie zit ertussen? SLM is fake news hoor. Maar je moet de natie komen vertellen. Want wij zijn de aandeelhouders. WI Sranan is de aandeelhouders. Niet een paar grappenmakers als RVC-leden. Die familie en vrienden gratis laten reizen. Zet die leasecontracten. Maak het publiekelijk. Mix machi. Suma en lease. Om een lease. Om een bedrijf en lease. Om een money en lease. Want je kan vertellen afvallen. Wallo chocolade. Mars. Maar wat je vertellen afvallen een waarheid. Is het niet een keertje genoeg om te plukken van SLM? Is een keertje politiek dat die mag bemoeien met SLM? Dit is politieke verzieking. We zieken de bedrijf. Hoe ben op een directeur zou vluchten toch? Hoe ben op een van Pranoop toch?
Wordt er verder gegeten door deze gasten? Wordt het verder uitgehaald? Waarmee zijn jullie bezig bij SLM? Kom jullie, kom WI Sranan. Regering, kom vertellen wat de waarheid is. En al die mensen die nog gratis vliegen onder een code, wanneer houdt het op? Ik kom van ik op Grasalco. Die zitten ook te verrijken daar bij Grasalco. Ik ga ook fake news vertellen toch? Maar zet jullie van me toch? Zet de waarheid toch? Tak mij je goed op. Dat is SLM. Alleen sa welli. Mi hoop dat het regering zou komen. No kon alleen naar pot alasan tap strati. Dat is wat met tegen. We hebben minister van Economische Zaken. Dus ik heb in mijn leven, vanaf de Seitorarica, Chima met wat ik vergunning EA, E82, ben ik verbonden met HI en Economische Zaken. Maar geloof me, voor het eerst in mijn handelscarrière, misschien amoro waardeloze minister die zie. 6 ministers van auto's. Ga jullie onderzoeken nou? Wat zijn al die journalisten? Want jullie houden van sensatie. Maar ga jullie een keertje onderzoeken naar deze minister. Meest waardeloze minister van Economische Zaken. Met een hele directieteam. Daar ga ik je nog wat bij ook zeggen. Die corruptie die daar gebeurt. Met een aantal corruptelingen. Anderen werken voor Wereldbank. En zijn ook directeur van EUD. Jullie weten wie die meneer is? Ontvangt een salaris. 45.000 plus om in gelden. Dubbele functie. Conflict of interest. Moet ik de naam laten vallen? Minister? Je hebt dan ook een directeur daar gezet. Die niet eens vergunningen mag tekenen. Unaf je maar vergunning met op het bedrijf zonder je vergunning. Dan zend hem af contact het bedrijf. Je zendt hem af contact met bedrijf. Je bent de meest waardeloze minister van EZ. Ga je het volk vertellen hoeveel voertuigen zijn gekocht? Voor wie die voertuigen zijn gekocht, minister? Want altijd zeg ik fake news. Toch? En dan heb je die andere waardeloze. Die meneer van, hoe heet hij weer? Die van D toen, van dat dokterenstraat. Die zet op zijn groep is dat ik alleen fake news zet. Bagwan. Meneer Bagwan. Je wil het opnemen voor VAP'ers die corrupt zijn. Je moet mij niet bespreken op een groep van VAP. Want die VAP'ers zijn moe van jullie. Je hebt toch gezien dat RRD'ers jullie niet meer zo willen weg. Bagwan, je bent waardeloos. Als je hem naam Poesé bespreekt op een VAP-app. Op die groepsapp van de VAP'ers. Bagwan, je bent waardeloos. En als ik je zie, ga ik het in je gezicht zetten. Want jij wil corruptelingen beschermen. Ja toch? Ook die man van Zuurswamp wil je beschermen. Ga kijken wat hij doet met een Zuurswamp. En niemand praat erover in de VAP. En die deze van Saramaka. Die geeft hem direct een verklaring. Dat moeten jullie mensen komen vertellen. Met jullie waardeloos. Jullie zijn Suriname niet gaan redden. Jullie zijn zelf gaan redden. Jullie allemaal corrupte chamaars. Dat zijn jullie, zijn corrupte chamaars. En dan mogen jullie me naar de rechter brengen. Breng me naar de rechter. Jullie zijn gewoon corrupt. Ja? Want jullie werken mee. Want jullie denken dat jullie alle rechters hebben omgekocht.
Dan denken we dat alle rechters ook corrupt zijn, net als jullie. Het zijn gewoon corruptelingen daar. Meneer Van Suurswam, ook aantal functies. Denk dat hij God is. Boy, u zorgt dat u win bakaren. U zorgt dat u win bakaren. Want de eerstvolgende regering zal komen. No bestrijd uno. Dan zijn ze allemaal corrupt. Wat ben je denk? We kom. Voordat ik naar die koning ga. Is dat mi drama poku zijn. Umi hoop dat ik begrijp aan poku. Van Satan moest behandelen. Maar voordat ik deze documenten ga zetten, mensen. Mevrouw Esset. Mevrouw Esset. Je moet niet denken, wanneer VAP mij zegt, of mij door middel van griffier of wie die mensen zijn daar, dat ik niet naar DNA meer mag komen, want Tori Otaki, Mosaptori. Maar we weten allemaal dat je een aantal keren met hoge hak bent geweest naar de voorzitter van DNA om je zaken goed te regelen. Om WI Sranan te verkopen voor een paar jara mensen, voor die roze baret mensen. En wat je bent weggegaan van de politieke partij, en je weet waarom. Wat je uit de geheime rekening betaalt van de regering, ben je in dienst van een paar corruptelingen, van een paar chamaars, van een paar mensen die het land zitten te vernietigen. En je gaat zogenaamde show geven met de voorzitter van DNA. Dat je, ja, kiesregeling gaat regelen en een kiesdistrict. Luister nou, mevrouw Esset. En dan heb je met je hele deskundige, meneer Breveld, meneer Boksteen, ik zie Wade Bos, Adjodia, Fernandes Mendes. Jullie allemaal, toch, zijn grote sakasakas. Dat moet charugo mensen. De man die een voorstel, een wet in, maar poten je dadelijk, want nuchter met dat poten. Artikel 56 van het grondwet, nieuw lid 3. Dus hier nou. Kom lezen, Juno. Dus uno, een president, kom leggen sa chief in dat poten. Een president, na een staatsbesluit, amai pot herdienen na oso, ja toch? Dat weet het ook. De president mag doen sawani. Even mij tron dictator, even mij tron tiran. Dus dat een wet sades maar die zijn potijuno. Mensen, jullie moeten gaan lezen. Arkija. Dus if je leest een wet. Dan moet je lid 3. De Nationale Assemblée kan tussentijds bij staatsbesluit worden ontbonden. Het besluit tot ontbinding houdt tevens de opdracht in een nieuwe verkiezing uit te schrijven. Deze verkiezing vindt niet later plaats dan 3 maanden na het besluit tot ontbinding. Dan moet je een tras aanbakken. De ambtstermijn eindigt eerder bij besluit van de Nationale Assemblée tot tussentijds aftreden van de president en de vicepresident. Dus mevrouw Esset, nanga ala de chapra saudape. Uwanji a president some makti. We ser a volk.
We zeer WI Sranan. Voor wie? Voor die aantal clans? Voor die aantal mannen die al zichzelf hebben verrijkt door de staat Suriname? Die corruptelingen die er zijn? Word je zo goed betaald? En dan zit jij met je hoge hak. Zogenaamd ga je kiesregeling regelen. Elke district. We willen dat niet. Suriname wil dat niet. One people, one vote. Evenredige stelsel unwani. Uno wande sansa yuwani. Want usap alle de chucha sawe seti. Je hoort het toch ook? De president wil digitaal laten stemmen. Je kan niet eens internet van Suriname digitaal regelen. En we weten allemaal. Regering, kom vertellen die brainteam die daar bij Assyria gebouw is. Regering, kom vertellen hoeveel kilowatt energie wordt gebruikt op de plant van Paranam. Wat zijn de servers daar? Wat voor servers zijn daar? Wie zijn de mannen die in dienst zijn? Want die sappen we go. En we hebben goede informatie. Regering, we weten precies waarmee je bezig bent. We weten precies. Kom het volk vertellen hoeveel kilowatt daar in het gebouw. En het gebouw, niemand mag in het gebouw. Alles zo geheim. Huh? Assyria zo geheim. Laat me zeggen Assyria gebouw. Is door een bedrijf zogenaamd gehuurd. Wat heel level. We weten het. En we weten precies wie in dienst is. En wie waar manipuleert. En de regering wil komen met digitaal stemmen. We voeren volk. Zoals tang funyang voor Furgodoro. Mevrouw Esser, u bent verkeerd bezig. Dit gaat je grote karma worden. Geloof me. Schrijf het. En schrijf het met zwarte inkt in een schrift. Dit wordt je grootste karma. Die chuchas die jullie zetten. En dan vraag ik mezelf af. Even op je. Want jullie allemaal, na 25 mei, dan gaan jullie recht in Miami. Jullie gaan recht in Nederland. Of recht in Dubai. Want er worden ook huizen gekocht in Dubai. We zijn geïnformeerd. 3 ton, 2 ton dollar. Anderen kopen in Miami. Anderen kopen in Panama. We zijn geïnformeerd toch? Daarom is je meer door uitlating eten. Denk je eigenlijk? Mevrouw Asset. Ik ga dadelijk voor jullie zetten. En jullie moeten mensen volgens. Hoe lees deze samen poti? Wat anomi mek desani? Hoe lees je zo chucha mevrouw Asset en Potuno? Daarom is ze in de politieke partij gaan. Laat ze komen vertellen hoeveel ze verdient van geheime rekeningen. En als het niet waar is, dan ben ik het terug. Dan zeg ik het als fake news. Laat ze de waarheid komen vertellen, mevrouw Asset. Met je hele hoge haak. En het geweldig doen naar de Surinaamse bevolking. Alsof je de redster bent. Huh? Ja toch? Je pleit Sidonia. Dat je kon redden Suriname. Je redt Suriname niet hoor. Je helpt Surinamers niet. Dit wat ik hier zie. En ook het tijd dat ik dadelijk. Dat ik godin wat trasa in. Want dat is mijn kies voor. La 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 la. Mijn kies heeft Diana. Ik heb mijn mensen daar. En denken jullie dat ik alles. Ik krijg alles. Maar ik mag niet alles plaatsen. Huh? Dadelijk ga je door de voorzitter van DNA. Staat een heel onderzoek. Van hoe ik aan die documenten kom. Maar hij mag. Ga onderzoeken. Je gaat toch geen moer kunnen vinden. Wat ze niet weet.
Dus, a hof takikba. Constitutioneel hof takikba fasamdo. Maar hoe allemaal mensen, alle politieke partij. Walo sensatie. Huh? Im luko bon, trouwens, gaan trap partij de leg uit. Me volg wat toe, maar net tak nek zette. Moet niet denken dat ik niet volg. HVB, mevrouw Castellon, allemaal. Maar volg. Ik ga ze stuk voor stuk uitkleden. Laat ze de verkiezing ingaan. Stuk voor stuk ga ik jullie uitkleden. Dan ga ik jullie wijzen hoe deze gasten, Surinamers, WI Sranan, gewoon hun hersenen manipuleert. Met alle soort rommel en rotzooi. Ze hebben niets betekend. Ze waren ook ambassadeur. Ze was ook dit. Die andere was ook minister. Geen moer hebben ze kunnen betekenen. Alleen maar oplichters. Buitenvrouw daar, binnenvrouw daar. Buitenman daar, auto daar. Hey, weet je nog kwaren? Weet je nog kom? We jumpen. Zeer onbetrouwbaar. Al die gasten onbetrouwbaar. Maar goed. Dus mevrouw Esset, min ook bangay eten. Je moet zo doorgaan. Dan ga je zien hoe ik je betaald ga zetten. Geloof me. Mosora volk. Dan moet ik de payu. Go naar verkiezen. Want ik zal pay wango. En kom vertellen hoeveel geld je hebt gehad om dat erin te gaan dienen. Met die hele team van jullie. Huh? Dat we op het district Paramaribo 12, 14, die keri dis nanga dati. Uno wana san dati. Laat een referendum komen. Laat iedereen gaan stemmen wat voor kiesstelsel ze willen hebben. Laat ons niet gaan bepalen voor Surinamers. Laat ons niet gaan bepalen voor onze generatie. Laat ons niet gaan bepalen die kinderen die morgen iets moeten gaan betekenen voor Suriname. Maar nee. Jullie willen blijven beheersen. Jullie willen blijven stelen. Jullie willen blijven eten. En de rest mag stikken van het volk. Daarmee zijn jullie bezig. En dat moeten jullie volk komen vertellen. Geen lulverhalen komen vertellen. Van je gaat kiesstelsel dit, kiesstelsel dat, kieswet dit, kies. We willen één kiesdistrict hebben. Geen 10 district. Waarom zeggen jullie volk? Van jullie de volk, regering, jullie nou, we gaan een referendum. We gebruiken Lima-Poolstraat. We gebruiken Haas-Breeveld. We gebruiken alle soort koeterwalsman. Zelfs zoeken manipuleren volk. We willen dat niet. Regering komt met een referendum. Laat het volk bepalen welke kiesregelen ze willen hebben. Als we één district willen, laat het volk bepalen. Komen jullie niet hier daar bepalen met 51 leden? Of komen jullie bepalen iemand van Lima-Poolstraat? Of iemand van de Gravenstraat? Of iemand van de Henk Aronstraat? Utapu. Mek wa referendum kom. Mek a volk. We kiesre. Mek wang referendum kom. Mek a volk bepaal. En tak vanaf 14 jaar of 15 jaar. Mek de chingo stem toe. Mek de sabi. Konan een campagne. Want nou een politieke partij. Neko tak sana de gevolgen. Sa sana disi. En zeiden we de doet dat niet. Maar allemaal bo. We parta podium wale chocolade mars. U collega volk uit. Voor wat ligt dat volk op? U saka uno. Ja, dat zijn jullie. Jullie zijn sakas. Want jullie komen niet erop waarheid om het volk te vertellen. Komen jullie met een referendum. Dat is het eerlijk. Dan weet iedereen van een volk wanneer kiesstelsel is. Dat doen we niet. No kan een chocolade sanam smatapu. Maar tegen nu. Zorgen dat we er nog kan machteren. Echt. We zorgen. No mek wisra na kan machteren. De tra politiek partij. Me luku wak vroeg toch. HVB. Me luki. Castellon. Me luki toe. Alleen maar oplichters. Stuk voor stuk. Daar heb ik gevraagd. Mensen die in politieke partijen zijn. Begin jullie politieke partijen met die chaprahas. Met die chaprahas. Begin ze weg te jagen. Stuur ze weg.
Want als jullie dat niet doen, dan je ching, no, boy. Asansa de maar de bezig. Asansa, yera no. You know, je man nga tu sneki in de eye, no? Une je de man nga de sneki in de eye, no? A breni, no? Uluko de man boom. We kan de man leider. We kan de man leiders. We hebben toch gezien? Huh? We hebben toch gisteren gezien? Die meneer, meneer Kare Koning, want dat hebben we niet in Suriname. Dat we zelfs ons zo belachelijk maken. We maken ze ons zo belachelijk. Dat we zelf een koning gaan noemen in dit land. En zegt die man, je sapere maar moppo, leg wat los aan dat uit. Dat we karama meneer, karama majesteit. Haar majesteit of zo tijd. En dan heb je een aantal grappenmakers die gewoon meedoen met dat rommel. Waar gaan we naartoe? Dan gaan we dadelijk ook een maharaja hebben en een maharajin. Zijn we daarmee bezig in Suriname? Dus dat begint eerst bij die Shanti koning. Dus die meneer geeft duidelijk aan: ik heb jullie verkocht. Ik ben de slavendrijver. En moser uno. Wami, apotof mi sumukba, mo baywan titel, voor de Aukaners, want daar gaat het om, want die Saramakaner trapt niet erin. En dan heb je een aantal grappenmakers die het niet weten, want ze zien als een godheid, miswaardeloos. En we zitten die man te eren. Met alle pra. En dan moeten we nog kijken van waar die kosten zijn betaald. Heeft de land die betaald? Hebben wij Surinamers betaald? Heeft de staat betaald? En die man zegt niets. En we accepteren alles. Gaat Suriname verdeeld worden nu? Gaan we een koning hebben in Marowijnen? Zo lees me actie misdrijf af, joh. Srana mananga srana uma, joh. Safe sa. Minister LVV gaat ze gaan. Minister Economische gaat ze gaan. Zuurswap die steelt als een vlees. Er wordt overal gestolen. Men is niet met Suriname bezig. Men is niet met WI Sranan bezig. Men is niet met een natie bezig. 3 jaar lang. En dan heb je een president die zich vader noemt. Die niemand wat zegt. Want Siudin, minister bedreigt. Want als de president nou weggaat, gaat hij alles naar buiten zetten. Want hij is de grootste sponsor geweest tijdens VAP. Dat zegt hij gewoon. Hij zegt dat gewoon. En niemand zegt niets. Want ze zijn allemaal goden geworden. En al die studenten van de universiteit zijn allemaal broeien, want ze weten niet wat er gebeurt. Constant chaos. Geen ordering. Onderwijs op zijn gat. Regering, ga je ook komen vertellen, die hele minister van Onderwijs, hoeveel wordt Torarika betaald per maand? $20.000? $30.000? Of vertel ik weer fake news? Dus je hebt een minister genomen, die geen huis heeft in Suriname, met een Nederlands paspoort en een Surinaams paspoort. Want die man voelt zich zo voor ons Suriname. Regering, kom WI Sranan vertellen als ik fake news vertel. Een minister van Onderwijs. Ik vertel fake news nou.
regering? Hoeveel wordt betaald? 20, 19, 18, $30.000 per maand? Een minister die zo waardeloos is? Die zich professor noemt? Die anationalist is? En er wordt door het land die geld door Radica betaald. Is fake news hoor. Regering, kom vertellen. Ziekenhuizen hebben geen medicijnen. Onderwijs, unomaji wapchi, ujide wachi 800 golu. Maar u verrijkt ons er naar 50%. Dat we kan minister inzetten, we hebben ook onze kosten. Ja, als je 3-4 D-Max hebt gekocht en die we ook moet onderhouden, die onder het dak zetten. Over het ministerie van ROGB wil ik niet eens praten. Dit is de grootste corrupteling. Die tekent alles wat ze heeft. En de regering controleert niet. Toch? Ga die koning ook komen vertellen, die geweldige koning. Hoeveel percelen is beloofd aan die Afrikanen die hier zijn gekomen. Die hem hebben, zogenaamd hebben beëdigd. Hoeveel hectare gaan ze krijgen? Regering. Gaan die stichtingen namen bekend worden? Want ik vertel ook fake news dan. Hoeveel gronden gaan ze krijgen? Laat jouw vicepresident komen vertellen. Als ik fake news vertel. Volgens mij een regering zou komen. Want misap tak was door ons door manipuleren volk. Misap tak was door lukutak digitaal stemmen. Want we moeten nog aan de macht blijven. Ja toch? IMF gelden, waarvoor worden ze gebruikt? Regering komt met een verklaring. Waarvoor zijn die gelden? Waar zijn die gelden gegaan? Van IMF. Om meer D-Max te kopen? Om meer overmakingen te doen? Wat? Oh ja, ik moet jullie ook een fake news vertellen. No, de my fitty. Is het $8 miljoen? Politiebureau er mensen. Henk Aronstraat no? Of Wanika staat in mijn karen. Ja toch? Regering? Want aannemer wil jullie afkopen. En dan wil je aannemer een zoeterheid geven. Ik weet niet als het Yankee is nou die de aannemer daar was. En dan willen jullie $8 miljoen dan nemen. Hoe weet je? Regering, kom je vertellen? Aan WI Sranan? Wat is het gevecht van die politiebureau? Wat is het gevecht? Alles draait om geld bij jullie. Al die miljoenen dollars. Jullie gaan allemaal karma mee betalen. Karma gaan jullie betalen. Is ook fake news. Is ook niet waar wat ik vertel, hè? Wat is de begroting nu? 8 miljoen? 10 miljoen? Net als die begroting toch? Van die brug. $326 miljoen. Dan weet je, dat was 600 zoveel miljoen dollar. Kom de waarheid vertellen. Zeg nou precies vertel. Ik kom uit de wereld van bruggenbouw. Deze klootzakken weten niet eens mijn achtergrond. Jullie googlen en zoeken dingen van me. Jullie vinden alleen maar hoeveel vrouwen ik heb, hoeveel kinderen ik heb. Zoeken jullie. Dit soort dingen moet je van me zoeken. Ga naar Dubai. Ga naar Indonesië. Ga naar Cambodja. Ga naar Brazilië. Daar kan je informatie van me krijgen. Ga naar Colombia. Als jullie informatie van. No zoek don informatie. Ook al terra volk. Wat broodje 600 zoveel miljoen dollar. Weet je wat over je praten, jongen? Jullie denken dat Surinamers hier rondlopen in Suriname en in de wereld niet weten wat een kilometer brug kost? Wat beton kost? Wat B30 kost? Wat voor chemicaliën erin gaat? Hoeveel kost die chemicaliën?
Net als die politiebureau. Dat afgemaakt kan worden in 1,8 miljoen. En jullie willen zetten 8 miljoen? 9 miljoen? Ik vertel toch fake news, regering? Kan toch niet? Ja, nou. Volgens mij Satan en Waka echt niet naar koning zeggen. Dus dat hele scenario van koning. Kom naar koning baga. Huh? Hey, un libisma, un okanisma jong. Uno shita kan mij bayu yeye jong. Het is net duidelijk aan mij bayu yeye. Dat wij sakusre we trouwen alles zo sani. Takuno ma fasa ma mora ama tro gado. Miera sa na mij takito. Dat tras mij vertaal ook toe al nonsens. Amai tak A, a vertaler hij tak B. Leksman hij verstaat Engels. Dit is echt top van de top. Tenminste, ik had het al gezegd. In 2 of 3 januari. 2023 nummer 7. Alleen maar rommel gaat gebeuren. En het gebeurt werkelijk. Mensen worden omgekocht. Diploma's worden gekocht. Ja toch? Net hoe men mensen stuurt naar banken om een rekening open te maken. En dan zet men geen functie. Die persoon kan niet eens nemen dat beleidadviseur. Ministerie van RO, jongen. Jullie maken jezelf zo belachelijk, jongen. Jullie sturen mensen naar de bank. Wat doe je daar op het ministerie? Ja, met kring. Mina interieurverzorgster. Dan pot dape hoofdbeleidadviseur money. Minister Bronto. Kan je de Surinamers vertellen, natie? Hoeveel mensen in dienst zijn genomen? En hoeveel elke dag worden in dienst worden genomen? Mensen hebben niet eens een rekening en krijgen geld van Lanti. Ze zijn nooit aan het werk gegaan. Dat soort situaties. Minister Bronto, u weet het niet. Die hele ordening van u. Ik kan WI Sranan liba de trouwing. Zoveel ambtenaren gaan jullie weghalen. Het is alleen nog een bullshit verhaal. Zet je het volk te vertellen. Je maakt elke dag tot een vrije dag. Als dat ons economie gaat ophoesten. Jullie zijn gewoon criminelen bij elkaar, joh. Topcriminelen. Dit land naar verdoemenis brengen. Dat mensen die hard werken, niet eens weer willen werken over Suriname, ze gaan weg. Weet je waarom? Omdat dit soort mensen in de politiek dingen verzieken. En dan mag je niet praten. Want je wordt van alle kanten geboycott. Maar dit soort bullshit mensen hebben in het samenleving. Ik kan me soms echt boos maken om deze rommelmensen, man. Die zeggen leiders, wong Jowa, wong dit. Alleen maar klootzakken zijn jullie, man. Waardeloos zijn jullie. En als je praat, vind je van je hem tak zo, jongen. Als aan klootzakken zijn jullie allemaal. Volgens mij zien jullie niet wat jullie met Suriname doen. Volgens mij zien jullie niet hoe jullie kaders kapot maken. Je ziet niet hoeveel studenten niet meer willen studeren door jullie rothandelingen. Want ze weten van, ik ben gedaan aan minister, maar voor een beleidsfunctie. Ik ben een stuka, toch maar voor een politiek. Want ik sleen een leider. En anderen die dat niet willen, die anderen die eigen echt wel kennen, en die hard studeren, die wordt niet erkend. De verpleegsters zijn rokosotranga, die worden niet erkend. Die ambtenaren, die hard werken, die worden niet erkend. De fakte juffrouw naar de manier. Die worden niet erkend. Minister Kulipsi. Heb je aan hun gedacht een keertje? Wanneer je nou ziek bent, oh ja nee. Wanneer je ziek bent, dan krijg je direct een brief, hè?
dan mag jij wel naar Colombia gaan, hè? En dan mag daar duizenden euro's uitgegeven worden. Maar die kleine man moet naar AZ. En die moet drempelkosten betalen. Nee, want je bent God. Ja toch? Want ik ben minister. Ik ben directeur. Ik ben top abopper. Ik ben top VAP'er. Ik heb een goldcard. Dus ik moet eerst behandeld worden. En jullie kloots hebben niets te maken met de natie. Niks te maken. En dan hebben jullie hoge woorden. Zit het volk constant te manipuleren. Dan komen jullie met een lulverhaal op mensen. Lulverhaal. Nog 2 jaar te gaan. Hoeveel geld gaan jullie nog uitgeven? En wat denk je nu? Ik hoop dat ik share een video die zie. Sranama uda ai. Uda ai. Deze landvernietigers. Ze gaan alles doen om je te kopen. En je weer te beloven. Weer met gouden dingen op je komen. Geen enkele vision hebben ze. Zij zijn leeg van binnen. Alleen één ding hebben ze in hun hersenen. Hoe ze je moeten manipuleren. Hoe ze moeten stelen. Hoe ze nog alle grondstoffen kunnen verkopen aan Chinezen en alle die hel. Ze hebben niets te maken met jullie. En dan gaan jullie met vlaggen juichen, met een pet en een trui. Want daarvan houden ze. Ze gaan je 100 SAD geven, ze gaan je 200 SAD. Dan gaan ze 5 jaar weer plukken van jullie. En we lachen. Ja, je klagen op Facebook. We klagen. Maar bigideki zei wani. Want allemaal longwa België, de longwa Holland, terwijl longwa Curaçao, terwijl longwa Bonaire, terwijl longwa Aruba. Maar Sranan nou wat kondre, omdat we alleen politieke misleiders hebben, worden mensen misselijk van politiek. Wie doet dat? Maar gaan we dit blijven accepteren als WI Sranan? Gaan we het accepteren? Als jullie het willen accepteren, gaan jullie hoor. If we accepteer, dan go door her. Echt wel. Motegi leti. Ga eerlijk zeggen hoor mensen. Meer ook tranga ala di. En dan mij boycott me ala si. Maar geen nood. Ik doe het voor jullie. Want mij survive boengeren. Maar motegi no. Ik zie me pot documenten hier en daar. Want ik want niet dat ik me pot alasani. Ik gooi ze overal nu. En dan later zet ik een beetje op mijn dingen. Maar lezen jullie. Dadelijk ga ik het zetten. Van die geweldige mevrouw. En dan moet je zelf bepalen. Het zijn 3 regels. Moet je zelf bepalen. Wat deze mevrouw op de hoge hakken. Ze spreekt meester. Ons WI Sranan gaat verkopen. Voor een paar redimusus. Voor een paar chaprahas. Voor een paar roze barretten. En allemaal speelt mee. Want macht en politiek, wie speelt mee? Ik heb het vaker gezegd. Macht en politiek, wie speelt mee? En deze mevrouw speelt mee, ja. Met een aantal van ze. Die chaprahas. Die chamars, die labarias. Daarover praat ik. Even nou op hoe ai. Even nou op hoe ai. Daar oelek volk. Oelek WI Sranan natie. Hoe eis van regering. Een referendum. Even nou eis af voor een regering die zie. Ze hebben verkocht voor buitenlanders. Want ze zijn al bezig al die olievelden te verkopen. Een deel van het geld wordt gestort op hun rekening in het buitenland. Je ziet die akkoorden die ze tekenen toch? Je hebt gezien toch? Enes gaat tekenen in Trinidad. En je moet niet denken dat we niet weten wat er gebeurt.
Shimelaf zo. Maar weet je moet aan de macht zijn om bepaalde dingen te doen. Toch? Echt. Eerlijk. Maar goed. We hebben de grootste mop van het jaar gehad. Er zullen meer volgen. Dan ga je zien nu. Die prinsen en die prinsessen die gaan komen. We gaan sensaties zien. We gaan veiling zien. We gaan slaven verkopen nu. Men accepteert. Maar ons, luisteren jullie wat ik ga zeggen. Als laatst. O arki bosa motego nu. Nono de wawa Ashanti. Sa o ser slaaf. O ser de gebied voor no. Want dan vind ik intro bigi Ashanti koning. O ser uno. Brief sa metego. En je mag schrijven wat ani. Unoms kreki. Te dat bepaalde gebieden worden beheerst. Toch? Door een bepaalde volk. Teki ailuku seipsa. Ugo, u accepteer. U blijft vallen. U weet, terwijl alles wat sani. Wanneer Satan wordt bezig. Nanga Satan. Te was ma. I lukine ai. En te metak voor top spiritueel sa metaki. En you shi sneki wa ma ai. Es mano shi sneki ins ma ai. Dape yo seri. Era? Dape yo seri. En luko ara keren disi. U let op zeepsa. Want mensen worden goed betaald om jullie. WI Sranan mensen. Doser unu. Dat is wat me tegen. Mensen, goeiedag. Nog bedankt voor het sharen. Sharen deze video. Ik ben weer terug als de natuur mij kracht geeft. En als die grote man God zegt, hey, Nampusi, je bent binnenkort terug. Ciao, ciao. Nu is het dus de hoogste tijd. Wansi payu marki, wansi payu wegi, Sranan, wa ingri